Amen. In the last presentation, In de laatste presentatie we began to develop zijn we begonnen om the reform line of the Millerites with respect to the rules. de hervormingslijn van de Millerieten in het zicht van regels We've already te covered ontwikkelen. Prudence Concordance, We hebben de Prudence Concordance al and we've already neergelegd. understood that in 1818, En we hebben begrepen dat we in 1818 at the conclusion of his studies, een einde aan zijn studies kwam. William Miller knows that there's only 25 years to go. En dat William Miller begreep dat er nog maar 25 jaar zou zijn. And the number 25 En het nummer 25 is itself a symbol of the binding off. is een symbool van het samenbinden, de tijd van het samenbinden. So I did this diagram here, En ik heb hier ook een lijn getekend. showing that from 1818 onwards, Dus ik heb er laten zien dat vanaf 1818 it's just the conclusion of the matter. en dan verder het alleen maar een afsluiting is van Then hetgeen. I wanted to reiterate the point that Brother Tabo made. En toen wilde ik nog laten zien wat het punt van broeder Tabo So I was. did that in a brief fashion. Dus ik heb dat kort samengevat. And during the break, people said that they were still confused about this issue. En in de pauze hebben mensen gezegd dat ze nog steeds verward zijn hierover. And maybe it was a bit because of my language. En misschien is dat vanwege mijn taalgebruik. Because I use this word invented. Want ik gebruik het woord uitgevonden. And someone took me literally En iemand heeft mij letterlijk genomen and thought I'd invented this date. en dacht dat ik deze gebeurtenis heb uitgevonden. But that wasn't what I was trying to say. Maar dat is helemaal niet wat ik wilde zeggen. What I was trying to show you Wat ik wilde laten zien, is that there are two groups saying two different things. dat er twee groepen zijn die twee verschillende dingen zeggen. And if I were to say that these people are inventing things, En als ik zeg dat die groep dingen uitvindt, I'm willing to admit that we've invented this waymark. dan kan ik ook zeggen dat wij deze wegmarkering hebben uitgevonden. It's all about waymarks that we haven't seen before, these two here. Het gaat om wegmarkeringen die we van tevoren niet gezien hebben. Deze twee hier. And while I'm not addressing this one, En hoewel ik helemaal niet over deze hier spreek, what I was trying to do is wat ik probeer te doen, was to show the evidence, dat ik bewijs wil laten zien. according to my understanding, using the rules that we're all familiar with, En naar mijn idee, door de regels te gebruiken die we allemaal kennen, to show you why this waymark is real. dat ik wil laten zien waarom deze wegmarkering waarheid is. Now, we have a habit in this movement. Wij hebben een gewoonte in deze boodschap. And what's our habit? En wat is onze gewoonte? Bad habit. Het is een slechte gewoonte. We move waymarks. We verplaatsen wegmarkeringen. And everybody's accusing everybody of moving the waymarks. En iedereen beschuldigt de anderen ervan dat ze wegmarkeringen verplaatsen. So I want to say that I move waymarks. Dus ik wil zeggen, ik verplaats wegmarkeringen. So we started off talking Dus we About begonnen the te Sunday praten law. over de zondagswet. in the story of the close of probation. In het verhaal van het sluiten van de genadetijd. And then we decided to move the waymark En toen hebben we besloten de wegmarkering te verplaatsen. and we moved it back En we hebben hem verplaatst terug to here. naar hier, naar de middernachtsgroep. And when we did that, En toen we dat deden, there was a shake in this movement that we'd never experienced before. was er een shaken in de beweging zoals er nog niet van tevoren was.
And with that shaking, En met deze we also schudding discovered the midnight. hebben we toen ook Waymark. middernachtswegmarkering gevonden, gezien. So we lost a lot of people when we moved the waymark. En we hebben heel veel mensen verloren toen we deze wegmarkering verplaatsten. And if you were back in that history, that time period, En als je in die tijdsperiode erbij was, you will remember dan herinner je je that this was one of the primary accusations that was leveled against us. dat dit een van de grootste argumenten tegen ons was. The fact that we move waymarks. Het feit dat we wegmarkeringen verplaatsen. The dust settled. The dust settled. En toen ging het stof weer And liggen. many of you here, En velen van jullie hier, I suspect over half, ik denk meer dan de helft, weren't even hearing this movement when this shaking happened. waren nog helemaal niet in de We're beweging not in this movement. toen deze Half of schudding you. plaatsvond. We're not even here Dus de when helft this van shaking happened, so you jullie didn't experience it. was helemaal niet in de beweging toen deze schudding plaatsvond. So now, we're in another shaking. En nu zijn we in een volgende schudding. And now we're saying there's a new waymark, En nu zeggen we dat er een nieuwe wegmarkering is. which we're calling the prediction before Wat midnight. we de voorspelling voor middernacht noemen. And we're shifting this way. En we verschuiven het op deze manier. And this is associated with this shaking. En dit wordt weer met de schudding samengezien. So we have a track record of moving the waymarks. Dus we hebben echt keer op keer wegmarkeringen. Om dus de gewoonte wegmarkeringen te verplaatsen. Bringing it closer and closer to a present day experience. En we brengen het steeds dichter bij de dag van vandaag. Dus voor mij is het zo. It's not a surprise that we have found this waymark. Voor mij is het ik verwonder me er niet over dat we deze wegmarkering And the gevonden more we hebben. look, En hoe meer we kijken, the more evidence you see for it. hoe meer bewijs we hiervoor hebben. And as you see the evidence increasing, En als we het bewijs zien toenemen, then you can begin to stand on this. dan kun je erop gaan staan. And that was the point of Brother Tabo's presentation. En dat was het punt wat gebracht werd in de presentatie van broeder Tabo. The connection De verbinding between the formalization tussen de formulering, of het vormen, and the prediction. en de voorspelling. Down here, I didn't notice. Between the formalization and the prediction. Tussen de formulering en de voorspelling. This is in the year 1844. Dit is in 1844 And this is in the year 1833. en dit is in het jaar 1833. How many years between them? Hoeveel jaar zit er tussen? 11. 11. And 11 itself is a prophetic symbol. En 11 is ook een profetisch symbool. Waarvan? Separation. Van Of falling scheiding, away. een wegvallen. So this symbol of 11 Dus het symbool 11, connected with this prediction before midnight, wat in verbinding staat met de voorspelling voor middernacht, which is just a refinement of the formalization of the message, wat alleen maar een verfijning is van de formulering van de boodschap, should settle us. moet ons And it should answer vastmaken many of our questions and concerns. en moet onze vragen beantwoorden. But even all of this Maar zelfs dat isn't really at the heart of the problem. het is niet echt de What's kern at van the het heart of probleem. the problem? Wat is de kern van het probleem? It's the church triumphant. Het is de triomferende kerk, de And it's zegenvierende been kerk. obscured
by many of these issues. En dat wordt verduisterd door vele So van we're deze having to zaken. address them Dus we moeten ze bespreken before we can get on with the important work voordat we verder kunnen gaan met het belangrijke werk of getting our house in order. om ons huis op orde te maken. Because we've got guests coming soon. Want er komen gasten. And what's their names? En wat is hun naam? Wat zijn hun namen? The Levites. De Levieten. They can't come until we get our house in order. En die kunnen niet komen tot we ons huis op orde hebben. Let's turn to Daniel chapter 9. Laten we naar Daniel 9 gaan. Go to Daniel chapter 9. Daniel 9. And before we read from that, En voordat we daarin gaan lezen, I just want to direct us to the note. wil ik u op de citaten wijzen, de notities. I think we've only got two versions, English to German, then English to French. Ik denk dat we al twee vormen hebben, Engels naar Duits en And the Engels naar pagination is Frans. different. En de paginanummers zijn verschillend en wij hebben ook nog een andere in Nederlands. So I only have the English to German. Ik heb alleen de Engelse naar Duits Because hier. people are asking, Want mensen vragen mij, where is this 3rd of April and 2nd May coming from? waar komt 3 april en 2 mei vandaan? Because maybe they missed it in the presentation this morning. Omdat ze het gemist hebben in de presentatie van morgen. So in the German, In de Duitse, if you turn to page no, not 79. If you turn to page 84, in de Duitse pagina 84, no, not 84, Nicht 84. 83, ik bedoel 83. En bij ons is het op pagina 30, denk ik, in de Nederlandse. it's labeled as number 6. In Duits staat er And nummer there's 6 a bold section which is labeled number 2. en nummer 2 in de Duitse. So this section here Deze is a citaten copy of a hier letter. is een kopie van een brief. It says in the bold. Er staat in het dikgedrukte. Go ahead and read that. You read that? Ah, no. Oké. Het is pagina 30 in de Nederlandse. Nummer 2, de persoonlijke brief van Snow aan So this Nathaniel is a Southard. copy of Dit a is een letter that kopie. was written in February. Dit is een kopie van een brief die geschreven werd in And it februari. goes on to page 84 into 85. En het gaat verder. Into pagina 86 Bis 86 31, 32. and into 87. und 87. So is everybody okay with that? Ziet iedereen die citaten? Pagina So it's a 30 lengthy 31, letter. 32. Het is een vrij lange brief. And what's being brought to view here, En wat hier wordt laten zien, wat hier getoond wordt, if we go to page 88, als we naar pagina 88 gaan, it's in the bold and it says number 3. dat is bij ons op pagina 32, punt And we'll read 3, that. en dat lezen we. Publicatie van Snow's argumenten in de Advent Herald. Formalisering van de So boodschap. it's Formulering van de speaking boodschap. about the formalization of the message. Het gaat om de formulering van de boodschap. So I want to skip ahead Ik wil verder gaan. and we're going to page 89 En we gaan naar pagina 33. and it's En daar staat onder 2 mei so in the bold it 1844. says May the 2nd, Im prediction before midnight. Dus heißt 2 mei es, 1844, voorspelling voor middernacht op pagina 33. And if you go to page 91, at the top of the page, it tells you
that it was an article written in a magazine called The Midnight Cry, dated May the 2nd. Dan gaan we nog verder en dan zien we dat er een artikel werd geschreven op 2 mei. So over what de I want us Midnight to Cry. see, En wat ik wil dat we zien, this was written by Snow, dit werd door Snow and this was geschreven. written by Snow. En deze The werd ook door same Snow person. geschreven. Dezelfde persoon. This was at the formalization of the message, Dit was bij de formulering van de boodschap. and this is at the prediction before midnight. En dit is bij de voorspelling voor middernacht. Het was halverwege pagina And 34. this formalization of the message En de formulering van de boodschap was created when? Wanneer werd die ontwikkeld? When was it created, this document? Wanneer werd dit document gemaakt? No! February? Dit werd op we all there? februari. February the Am 16th? 16 februari werd dit document gemaakt. So February the 16th, we okay with that? Dus zijn we over, The stemmen we overeen? formalization, and what's this? Dat was de formulering en wat is dat hier? Are we okay all there? ...16 februari The is de increase of knowledge. Die Zunahme an Erkenntnis. toename aan kennis. And who did this? En wie heeft dit gedaan? Same person. Dezelfde persoon. And this came from where? En waar kwam dit vandaan? This came from the time of the end. Dit kwam van de tijd van het einde. And who wrote this? En wie heeft dit geschreven? Miller. Dat was Miller. And this was in 1843, the year before. En dit was in 1843, het jaar ervoor. And I don't want to go that far back, but you'll find it in your notes. En ik wil niet zo ver teruggaan, maar jullie vinden het in jullie notities. So what I want us to see Wat ik wil dat jullie zien, is that there's this development from Miller to Snow to Snow to Snow. is dat er een ontwikkeling plaatsvond van Miller naar Snow, naar Snow, naar Snow. And what's the difference between the increase of knowledge and the formalization? En wat is het verschil tussen de toename aan kennis en de formulering? What's the difference? Wat is het verschil? The difference is nothing. Het verschil is helemaal niks. Why is it different? Nothing. Waarom is dat zo? Because it's the same document. Omdat het hetzelfde document is. Here's my letter in February, Hier is mijn brief in and now they just februari. put it into a magazine or in a newspaper. En nu heb ik het in een tijdschrift gezet. This- Sorry, what was it? From February to From April. February to Dus van April. februari naar There's april absolutely no change. is er helemaal geen verschil. Can we see that? Kunnen we dat zien? And then from here, from April to May, what's the change? En dan van april naar mei, wat is de verandering? Just one piece of information. Eén klein stukje informatie. Dit. No other change. Geen andere veranderingen. And this piece of information is going to take you where? En dit stukje informatie brengt jullie To the close of probation. naar de sluiting van de genadetijd. From here, in Van- 1, 2, 3 simple steps, takes you to the close of probation. Van hier in 1, 2, 3 stappen brengt jullie naar The same man that did all of this work. simpele... Can we say amen to that? My mark or hers? De microfoon valt even uit. Yeah, I think the battery is low. One moment. Er wordt nu een oplossing voor het probleem gezocht.
Testing? Good? Okay, sorry. They checked the batteries before and it was a problem. So, Het probleem is what opgelost. we're We gaan saying, verder. Wat we zeggen, what history is teaching us, wat de geschiedenis ons leert, is that from the increase of knowledge to the formalization, there's no change. is dat er van de toename aan kennis tot de formulering er geen verandering is. And the only change from April to May En de enige verandering van april naar mei is the 70th week of Daniel, is de 70ste week van Daniel, which leads you to midnight. wat ons bij middernacht brengt. And it's the same person that takes you all the way through. En het is dezelfde persoon die ons door alle stappen heen leidt. Just checking your notes again. Kijk nog een keer in jullie notities. We're on page 91. We zijn op pagina And I've led you through the 34. documents that you need to read. en ik heb jullie laten zien waar jullie nu kunnen lezen. And if you're on page 91, it's the second paragraph. En op deze pagina zit het in het midden. So the first three words are, De eerste 3 woorden zijn and in the English it says after some months. na enkele maanden. Und So if we're all there, Dus als we page allemaal daar 91, zijn, second paragraph from the top. dus het is iets onder de helft van de bladzijde 34, na It says, enkele maanden. after some months following the first disappointment, Na enkele maanden volgend op de eerste teleurstelling. I don't know where it is in the French. I don't have a French copy, sorry. this number. This. Yeah, they don't have it in the German. Yeah, okay. 10.1 apparently. En bij de Fransen is het 10.1. Yeah. It hasn't got a chapter paragraph reference. After some months following the first disappointment, a time setting expounded by snow aroused the attention of many Millerites. Na enkele maanden volgend op de eerste teleurstelling trok het vastleggen van een tijdstip door snow de aandacht van vele Millerieten. Already in February 1844, In februari 1844, so we're in February 1844. Wir dus we sind zien also dat we im in Februar februari 1844 zijn, hier. En Und ist februari is hetzelfde das als gleiche wie april. April. Dus we gaan naar april kijken. Deze lijn. We're in Schauen- April, we're wir going to sind look at jetzt this im diagram. April und schauen uns It says, already in February 1844, Hij zegt in februari 1844 on the basis that the 69th week berekende hij op basis van het eindigen van de 69ste week terminated in the fall of AD 27. in de herfst van 27 na Christus. This is the 69th week, Dat is de 69ste week. AD 27. In het jaar 27. He reckoned that the second advent would take place in the autumn of 1844. Toen berekende hij al dat de tweede komst plaats zou vinden in de herfst van 1844. The 69th week takes you to 1844. Dus de 69ste week brengt ons bij 1844. And he already knew this at the increase of knowledge. En dat wist hij al bij de toename aan kennis. Say amen if you can see that. Zeg amen als u dit kan zien, begrijpen. Is that any different to what I said here? Is dat anders dan wat ik hier heb gezegd? In 1818, In 1818 he says, I already know zegt hij, ik weet al that the second advent is going to be in 25 years. dat de tweede komst van de Heer Jezus in 25 jaar zal plaatsvinden. So you can see there's no difference between this event and this history of Samuel Snow. Dus we kunnen zien dat er niks anders is tussen deze gebeurtenis en dit wat Samuel Snow heeft doorgemaakt. The sentence goes on. En de zin gaat verder. In May 1844, In mei now we're 1844, going from April to May. dus nu gaan we van april naar mei. Snow calculated the end of the 2300 days in the autumn of 1844. Toen berekende Snow het eind van de 2300 dagen in de herfst van 1844.
Same point. Hetzelfde punt. Because of his view that the crucifixion occurred in the middle of the 70th week, and the 70th week terminated in the autumn of AD 34. Vanwege zijn inzicht dat de kruisiging plaatsvond in het midden van de 70ste week in de lente van 31 na Christus en de 70ste week eindigde in de herfst van 34 na Christus. If you drop down 2 paragraphs to 11.1, 2 paragrafen verder, this is from onderaan a pagina different 34. author. Dit is We een just andere read auteur. from Danzig, Dit is van Damsteegt. Oh, dit and was van this is Damsteegt. Froome, 11.1. En But dit it's is saying van the same Froome. thing. Maar ze zeggen hetzelfde. So it says here, you have got to the 70th week, Hij zegt hier kom je tot de 70ste week and here you had the 69th week, en hier had je de 69ste week. and that's the only change. En dat is de enige verandering. You should be in Daniel chapter 9, We gaan nu naar Daniel, hoofdstuk 9, verse 24. vers 24. Let's see what Samuel Snow discovered. Laten we zien wat Samuel Snow ontdekt heeft. 9:24. Daniel 9, vers 24. 70 weeks are determined upon thy people and upon thy holy city, 70 weken zijn bestemd over uw volk en over uw heilige stad. to finish the transgression Om de overtreding te sluiten and to make an end of sins, en om de zonde te verzegelen. to make reconciliation for iniquity, En om de ongerechtigheid te verzoenen. and to bring in everlasting righteousness, En om een eeuwige gerechtigheid aan te brengen. to seal up the vision, En om het gezicht to anoint the most holy. en de profeet te verzegelen en om de heiligheid te So the heiligheden te point that I want to zalven. pick up specifically Het punt wat ik wil laten zien is to make an end of sins, is een einde aan de zonde brengen. and to seal up the vision. Und En om het gezicht en de profeet te verzegelen. What is this prediction to do with? Waar heeft deze voorspelling mee te doen? Because it's Daniel 9:24. Want het is Daniel 9, vers 24. The end of sin. Het heeft te doen met het einde van zonde. It Zonde ends verzegelen. here at midnight Het eindigt hier and bij doesn't middernacht. carry on past that. En het gaat niet verder. So this prediction before midnight, Deze voorspelling voor middernacht, which is labeled here as this invented new waymark wat here, hier neergelegd werd als de nieuwe wegmarkering. what did Snow actually do? Wat doet Snow eigenlijk? Because what's the difference between these two? Want wat is het verschil tussen deze twee? He's added what? Hij heeft wat toegevoegd? He added a waymark. Hij heeft een wegmarkering toegevoegd. That's all he did. Dat is het enige wat hij heeft gedaan. The addition of that one waymark Het toevoegen van één wegmarkering, impacts our reform line dat heeft een invloed op onze hervormingslijn. in a way that is so profound people have still not understood the ramifications of this. Die zo duidelijk is dat mensen eigenlijk nog steeds niet hebben begrepen, of zo belangrijk is dat mensen nog steeds niet hebben begrepen hoe belangrijk die eigenlijk is. This one small line Deze kleine lijn gives us the visibility geeft ons de mogelijkheid to see that om the 70th week te zien dat de 70ste week is leading to the idea that sin comes to its end here at midnight. dat het ons leidt dat zonde bij middernacht tot zijn einde komt. Now we want to deal with this issue of sin En we willen met deze, met de zonde if we have enough time. afrekenen. En we willen daarover we, praten als we If genoeg you tijd remember, hebben. got from the prediction to midnight. En we komen van de voorspelling tot middernacht. And the connection point was the 81 days
En het The verbindingsstuk number was 81 de and the number 220. 81 dagen en de 220. And the connection is En de verbinding is that it's the 1909 General Conference session, de 1909 generale conferentiesessie, which is the last General Conference that Ellen White attends, wat de laatste generale conferentie is waar Ellen White aanwezig was, where she's 81 years old, waar ze 81 jaar oud is, that you can begin to line up with midnight. die je samen kan leggen met middernacht. There are more connections Er to zijn- that than I've explained. Er zijn meer verbindingen dan wat ik heb uitgelegd. So I'm hoping that Ik hoop we can dat begin to settle into this we ons vast kunnen leggen aan deze voorspelling voor middernacht. and see that it's actually something that we have not invented. En dat we kunnen zien dat we dat niet zelf hebben uitgevonden. All the history is in your notes. Maar dat de geschiedenis in jullie You need to notities... take the time to read them Jullie moeten tijd nemen om ze te lezen. and process that information En over de informatie na te so denken. that you can determine Zodat jullie kunnen vaststellen if the prediction that we're making of de voorspelling die wij maken is correct. Correct. juist is. So I'm going to take most of this off the board now. Ik ga nu het meeste uitwissen. But before we do that, Maar voordat we dat doen, I want to ask a question. Möchte Will ich ich noch eine eine Frage Frage stellen? And before I ask the question, I just want to put this on the board. en voordat ik de vraag stel, wil ik dit nog op het bord tekenen. 1798, 1798, 1840, 1840, 1844. 1844. This is the story of what? Dit is het verhaal van Millerites. de Millerieten. The story of the church. Het verhaal van de kerk. Which church? Welke kerk? Okay, so maybe we'll answer that another time. Misschien beantwoorden we dat een andere keer. But it's a story of a movement, Maar het is het verhaal van een beweging. the Millerite movement. De Millerietenbeweging. It begins with how many men? Met hoeveel mensen begint het? One man, 1 man. and ends with En het eindigt met many men. vele mannen. Vele mensen. And why is that important to understand? En waarom is het belangrijk om dat te begrijpen? Who's the leader of this movement? Wie is de leider van deze beweging? Everyone. We are. Dat zijn wij. Can we all say we are? Wij zijn het. Dat moeten jullie zeggen. Okay, Okay. Oké. let's get that information on that board and put it onto this board. Laten we de informatie van dat bord op dit bord schrijven. Can we do that? Kunnen we wir dat das doen? tun? We're here, 1798. Wij zijn hier, 1798. We're going to do this. Take all of this We nemen dat allemaal All das? and bring it here. en we brengen het hier naartoe. What we're going to put here? Wat gaan we hier opschrijven? Miller. What year? Schrijven Miller op, welk jaar? 43. It's on the board. You just have to copy it. 1843. Time of the end. Tijd van het einde. The next one. De volgende. Increase of knowledge. Toename aan kennis. Snow. Snow. Increase of knowledge. Toename aan kennis. February the 16th. 16 februari. Snow. Met snow. The next waymark. Volgende wegmarkering. Good. Formalization. Formuleren van de boodschap. Snow. Snow. April the 3rd. Het
3 april. Next waymark. Volgende. Prediction. Before midnight. Voorspelling Person. voor middernacht. Snow. Snow. Date. Person, snow. Datum? May. Mei. Does that all make sense? Is dit duidelijk? Who said no? Wer Wie sagt zegt er nein? nee? Put your hands up who said no so I can explain it again. Steek je hand op als ik Okay, als what je nee doesn't zegt. make sense? Wat is er niet Let me duidelijk? walk through it because it's hard to have a dialogue here. Laat mij doorheen gaan, want het is moeilijk Let om me een do it on dialoog this te board. hebben. I want us to be clear what we're doing. Ik wil dat het duidelijk is wat we aan het doen zijn. We know Wij weten that this 46-year period, dat deze 46 jaar periode 1798 to 1844, van 1798 tot 1844 is the history of 7 thunders. de 7 donderslagen zijn. And without explaining this, En zonder dit uit te leggen, 7 thunders becomes a symbol worden de 7 donderslagen een symbool of events through this history. van gebeurtenissen in deze geschiedenis. And the events of this history, En de gebeurtenissen van deze as you geschiedenis, mark through them, als we ze neerleggen, step by step, stap voor stap, leads you to what? leiden tot To a platform naar een platform, on a foundation. op een fundament. So these 7 thunders Dus deze 7 donderslagen are these steps, zijn deze stappen. but these steps Maar deze stappen are pieces of information. zijn stukken informatie. But the pieces of information Maar de stukken informatie zijn zegels which seal a document. die een document verzegelen. And as you run through this history, En als we door deze geschiedenis gaan, these 7 thunders, van de 7 donderslagen, these 7 thunders, if you Sind run through diese- this history, these 7 thunders, als je door de geschiedenis gaat, dan zullen de 7 donderslagen, what you do as you walk step by step als we stap voor stap die doornemen, is you break these seals, is dat we de zegels the information, openbreken. one step after another, De informatie, stap voor stap, till you get to the end. Bis wir zodat we zum bij het Ende einde kommen. aankomen. Dus de 7 donderslagen Also sind die 7 Donner Are not just events, zijn niet alleen gebeurtenissen. they're an increase of knowledge. Ze zijn een toename aan kennis. So when we can see that, En als we dat kunnen zien, that 7 thunders equals an increase of knowledge, dat de 7 donderslagen een toename aan kennis is, we can look at many different pieces of increase in knowledge. dan kunnen we veel toename van kennis zien. And one of the ones we can, En één van die is if we go from 1843 is als we van 1843 to 1844, naar 1844 gaan. which is the story of Samuel Snow. Wat het verhaal van Samuel Snow is. And we can run 7 thunders through his history, En we kunnen ook 7 donderslagen in zijn geschiedenis zien. which is what we've done over there on that board. En dat is wat we gedaan hebben op dat andere bord. We've gone from the time of the end, the increase of knowledge and the formalization. We gingen van de tijd van het einde, de toename van kennis en de formulering van de boodschap. Then all I did was lay those pieces of information in this history En het enige wat ik gedaan heb, is al deze stukjes in deze geschiedenis leggen. into this history. Van deze geschiedenis in deze geschiedenis So leggen. I hope that's okay. En ik hoop dat dat oké is. The only reason I mentioned all of that, En het enige waarom ik dit allemaal the zeg, only reason I mentioned der all of einzige that, because I want to ask you a question. is omdat ik een vraag wil stellen. So here's the question. En hier is de vraag. It's the question that everybody keeps on asking. En dat is de vraag die iedereen telkens weer stelt. And everybody in here should get it right this time. En iedereen moet het nu juist hebben deze keer.
wordt geschreven, wie is Samuel Who is it? Snow? We are. Do we all agree? Wir sind es. Dat zijn wij. If you're Samuel Snow, Steek je hand op als je Samuel Snow bent. we begin to get the point Dus we beginnen te begrijpen. because you wouldn't believe Want je zou het niet geloven. the number of people Het aantal mensen Ja, go on. who think that they're Samuel Snow die denken dat ze Samuel Snow zijn. brother over this country or that country is Samuel Snow. Want de broeder in dit land of in dat land is Samuel Snow. We're all Samuel Snow. Wij zijn allemaal Samuel Snow. If we're willing Als we to willig accept zijn this history om deze geschiedenis te accepteren. intellectually, Intellectueel, spiritually, geestelijk. En wat Und ja. we What goes in? innemen, Und what goes in comes out. wat we tot ons nemen, komt ook uit ons. Because what you eat, you speak. Want wat we eten, daarover praten we. And if you fulfill that role, you En- become Samuel Snow. En als we deze rol vervullen, dan worden we Samuel Snow. This is why Daarom I'm bringing the warfare to you. breng ik de oorlog naar jullie toe. And I'm asking you to stop being observers. En ik vraag jullie niet langer toeschouwers te zijn. That you need to be participants. Jullie moeten deelnemers zijn. But you need to see what the dynamics of this struggle are all about. Maar jullie moeten dan zien waar deze strijd om gaat. If everybody got this, we could just go home now, to be honest. Als iedereen dit zou begrijpen, dan zouden we nu naar huis kunnen gaan. Because you Om know the eerlijk te zijn. difference between what we teach Want jullie kennen het verschil tussen wat wij leren and what en wat anderen leren. even without understanding all the details of what they teach. Ook zonder alle details te weten van wat zij leren. So let's take all this out and carry on with our reform line. Laten we dit allemaal weghalen en verder gaan met onze hervormingslijn. Let me ask you a question. Laat me jullie een vraag stellen. For all of you who put your hands up, Voor iedereen die hun hand heeft opgestoken. what's going to happen at midnight? Wat gaat er gebeuren op middernacht? Because you're Samuel Snow and you should know. Want jullie zijn Samuel Snow en jullie moeten het weten. Oh, it's a shut door, but the details. Ja, het is een gesloten deur, maar de details graag. You're predicting something, aren't you? Je bent toch iets aan het voorspellen? So you're predicting some interaction between Russia and the armies of the King of the North. Dus jullie voorspellen iets tussen Rusland en de legers van de koning van het noorden? etwas zwischen Russland und den Armeen des Nordens. So if that's the case, Als dat het geval is, when that event happens, als dat plaatsvindt, die gebeurtenis, will you be identified as a true prophet or a false prophet? word je dan geïdentificeerd als een ware of een valse profeet? Let me ask you a different question. Andere vraag. If you put your hand up as Samuel Snow, are you a prophet? Als je je hand hebt opgestoken als Samuel Snow en je bent een profeet. So now you're all claiming to be prophets Dus nu zeggen jullie allemaal dat jullie een profeet zijn. because you're making a prediction. Want jullie doen een voorspelling. And when it comes true, En als het waar wordt, what will that prove? wat zou dat bewijzen? That you're a true prophet? Dat jullie een ware profeet zijn? What if I told you, Wat als ik jullie vertellen zou? someone might tell you, Iemand zou je vertellen. even if what you're predicting comes true, Zelfs als
dat wat jullie voorspellen waar wordt, it's not evidence that you're a true prophet. dat zou niet eens bewijzen dat jullie een ware profeet zijn. Because your false prophecy Want je valse profetie oder Prophezeiung could actually happen, zou kunnen gebeuren. and in their mind it will still confirm that you're a false prophet. En dan nog steeds zou het zo zijn dat je een valse profeet bent. I'll rephrase that. Ik zal dat nog een keer zeggen. You're going to prophesy Omformulieren. something. Als je iets profeteert, Even if what you say comes true, we're still not going to believe you. zelfs als het uitkomt wat je profeteert, dan zullen we je nog niet geloven. So if you follow that kind of dynamic, Als je die ideeën volgt, what kind of argument or discussion is there left to have? wat is er dan voor een is discussie no nog te discussion. doen? What kind of argument? Dat is er niet. Discussion, debate. Discu- You can't have much more of a conversation now. Je kan niet echt meer conversatie hebben, gesprek hebben. So this is why I'm having a conversation with you. Daarom heb ik een gesprek met jullie. Because it's hard to have a discussion between two people when they just call each other names. Want het is moeilijk om met elkaar te praten als er alleen maar over en weer namen worden genoemd. We're at 1818, We zijn in 1818. the increase of knowledge. De toename aan kennis. Samuel Snow began to do his work here, Samuel Snow begon zijn werk te doen hier. based upon Gebaseerd op the rules of William Miller, William Miller's regels. Strong's Concordance. De Cruden's Concordance. Cruden's Concordance, sorry. Ja. Just one point. 1 punt. We jumped from the increase of knowledge to the formalization. Wij gingen van de toename aan kennis naar de formulering. And how much change was there? En hoeveel verandering Nou, was er gab es daar? dafür Helemaal einen niks. Unterschied? And then from the formalization to the prediction before midnight. En toen van de formulering naar de voorspelling voor middernacht. How much change was there? Wie Hoeveel viel Veränderung? verandering One was er? change. 1 kleine verandering. Close of probation. De sluiting van de genadetijd. And you're prophesying the close of probation. En jullie profiteren de sluiting van de genadetijd. What does that make you? Wat maakt het jullie? A prophet. Dat zegt dat jullie een profeet zijn. What's your name? En wat is jullie naam? Moses. Mozes. So let's see. We're going to jump from here to here to here. We gaan van hier naar hier springen. What year are we in? In welk jaar zijn we? 18? 18. 1818. What book are we in? In welk boek zitten we? Deuteronomy. Deuteronomium. Which chapter are we in? In welk hoofdstuk? 18. Which verse are we in? 18. Hoofdstuk 18, vers We have a 18. what? Wat hebben we dan? A doubling. Ja, Let's read the verse. een verdubbeling. Laten we het vers Deuteronomy lezen. chapter 18, verse 18. Deuteronomium 18, vers 18. Gaan we lezen. We'll begin 2 verses back to get some context. We beginnen 2 versen eerder. Let me ask you a question. Ik wil jullie een vraag stellen. Why do God's people need a prophet? Waarom heeft Gods volk een profeet nodig? Hold that question. Let me Hou ask you a different question. hem in hoofd. Ik ga een andere vraag stellen. Do God's people need a prophet? Heeft Gods volk een profeet nodig? No. Nee. So why do they get one? Waarom krijgen ze er een? Don't answer the question. Antwoord het niet. Let's read the verse. Laten we de versen lezen. Verse 16. Vers 16.
according to all that thou desirest of the Lord thy God in Horeb, in the day of the assembly, saying, Let me not hear again the voice of the Lord my God, neither let me see this great fire any more, that I die not. Naar alles wat gij van de Heere uw God aan Horeb ten dagen der verzameling geëist hebt, zeggende, ik zal niet voortvaren te horen de stem des Heeren mijns Gods, en ditzelfde grote vuur zal ik niet meer zien, dat ik niet sterve. What did they ask the Lord? Wat vroegen ze de Heere? Yes. They said, don't speak to us. Ze zeiden, spreek niet tot ons. We don't want to hear your voice. We willen uw stem niet meer horen. We don't want to see the fire anymore. We willen het vuur niet meer zien. Why? Waarom? Because they're scared of the Lord. Omdat ze bang zijn voor de Heer. Verse 17. Vers 17. Of course it's unbelief. Natuurlijk is het Verse ongeloof. 17. Vers And the 17. Lord said unto me, They have well spoken that which they have spoken. Toen zeide de Heer tot mij, het is goed wat zij gesproken hebben. And I will raise them up a prophet from among their brethren, like unto thee, and will put my words in his mouth, and he shall speak unto them all that I shall command him. Een profeet zal ik hun verwekken uit het midden hunner broederen, als u. En ik zal mijn woorden in zijn mond geven. En hij zal tot hen spreken alles wat ik hem gebieden zal. We're at the formalization of the message. We zijn bij de formulering van de boodschap. 11 september. Revelation Openbaring 10. 10. Good. And what are you going to do? En wat gaan jullie doen? You're going to eat the little book. Jullie gaan het kleine boekje eten. When do you eat the little book? En als je het kleine boekje hebt What gegeten, year? wanneer doe je dat? Welk jaar? What year? So let's read the verse again. Laten we het vers opnieuw lezen. And I will raise them up a prophet from among their brethren like unto thee, and will put my words in his mouth, and shall speak unto them all that I have commanded him. Een profeet zal ik hun verwekken uit het midden hunner broederen, als u. En ik zal mijn woorden in zijn mond geven, en hij zal tot hen spreken alles wat ik hem gebieden zal. What's the purpose of a human being's mouth? Wat is het doel van de mond van een mens? Has two purposes. 2 redenen hebben we. Things mond. come out when you speak, Er komen dingen uit je mond als we spreken, and things go in when you eat. en er gaan dingen in onze mond als we eten. Verse 18. Vers 18. And I will put my words in his mouth. En ik zal mijn woorden in zijn mond geven. What's that? Speaking or eating? Wat is dat? Spreken of eten? So when do you eat the little book? Dus wanneer eet je het kleine boekje? In 1818. In 1818. Let's put this down here. Laten we dat hier op schrijven. The reason why I want to bring this point up De reden waarom ik dit punt hier wil brengen, is because we've developed a habit, omdat we een gewoonte hebben gevormd which I don't think is healthy, die niet gezond is, denk ik. where we think our reform line begins at 9/11. Waar we denken dat onze hervormingslijn met 11 september begint. And if you do that, En als we dat doen, what condition were you before? in welke conditie waren we dan daarvoor? You're in ignorant. We zijn dan in een toestand van What we already learned. dat we het niet You're not in zien. ignorance then. Because the ignorance is in this history, Weil before the die- time of the end. Maar dat is al voor de tijd van het einde. So what's happening in this history? Dus wat gebeurt er in deze geschiedenis? This movement is doing what? Wat doet deze beweging? Eating the little book. Het eet het kleine boekje. Eating the little book. Het eet het kleine boekje. So in 1818, In 1818 it says, I will raise them up a prophet. staat er, ik zal hun profeet verwekken. So Ja, this hier- prophet
En deze profeet dieser Hier. Prophet hier, hier, that you said that you were, waarvan jullie zeiden dat jullie het waren, is the Diese same Zeit. prophet here, is dezelfde profeet hier the same prophet der here. gleiche en dezelfde Prophet. profeet It's the hier. same person. Het is telkens dezelfde persoon. So you can see that the prophet was here Dus we kunnen zien dat de profeet hier al was. in what year? In welk jaar? 18? 18. In 1818. And what year is that in our movement? En welk jaar is dat in onze beweging? In our movement, in our reform line, Unsere in our Reformlinie. history. In onze geschiedenis, in onze hervormingslijn. Do we know? Wissen wir das? (1991) Dat is to 1992. 1991 tot 1992. So you can see Dus we kunnen zien that this issue about midnight dat deze zaken rondom middernacht was already sorted out when? al wanneer was uitgedokterd? In 1992. In 1992. And today, En vandaag there are people in our movement zijn er mensen in onze beweging who have decided to step off the platform die besloten hebben van het platform af te stappen to investigate if what we're teaching today is correct. om te onderzoeken of dat wat wij leren vandaag de dag goed is. And I'm desperately trying to say to you, En ik wil jullie zeggen, I'd like to give you a hand up back ik wil jullie iets because you geven. left off the platform for no reason. Ik wil jullie de hand geven, want jullie zijn van het platform afgestapt valid reason. zonder reden, zonder goede reden. We've been deceived We zijn verleid, by a false message. misleid door valse boodschappen. And all we needed to do En alles wat we moeten doen was to look back and see how the Lord has led us in this movement. is terugkijken en zien hoe de Heer ons heeft geleid in deze beweging. Because the events that are happening now Want de gebeurtenissen die nu plaatsvinden are not only recorded in inspiration, zijn niet alleen opgeschreven in de geest der profetie, but they're relatively easy to see. maar het is zelfs heel makkelijk te zien. So when we were speaking about the combining of the third and second messages, Toen we spraken over het verbinden van de derde en tweede boodschap and the complexity between selection and binding off, en het verbinden van de selectie en het samenbinden, if you just go back into history, als we teruggaan in de geschiedenis, you'll see that Samuel Snow did all the work for you. dan zullen we zien dat Samuel Snow al het werk voor je gedaan heeft. And even if you can't argue all the intricacies with someone, En zelfs als we niet over alles kunnen argumenteren met anderen, because you don't feel clever enough omdat je je niet slim genoeg voelt or knowledgeable enough, of denkt dat je genoeg weet, what I want us to see wat ik wil dat jullie zien, is that it's not complicated. is dat het niet And moeilijk Snow is. not an individual person. En Snow is niet een individuele It's a persoon. movement. Het is een beweging, Because it's all about a movement. want het gaat allemaal om een beweging. When you can begin to see that, Als jullie dat kunnen zien, you'll begin to see Dan this werdet ihr argument for what it really is. dan kunnen jullie zien wat dit uiteindelijk voor een argument is. So as soon as I start using the word omega, En zodra we het woord omega beginnen te gebruiken, people get agitated dan worden mensen geïrriteerd. because they think I'm calling people names. Omdat ze denken dat ik mensen beledig. Without addressing that issue, you don't understand what the problem is. Maar als we het probleem niet begrijpen,
So, in the presentations as we move on, We kunnen het probleem niet begrijpen als we het niet erover praten. En in de I volgende want to try and presentaties, address these things in as simple a way as I can. dan wil ik het zo makkelijk mogelijk proberen te bespreken. Let's pray. Laten we bidden. Heavenly Father, Hemelse Vader, it's my prayer het is mijn gebed that my brothers and sisters who are watching this presentation dat de broeders en zusters die deze presentatie kijken, can have confidence, vertrouwen kunnen hebben. not in man, Niet in mensen, because we already know want we weten al that our God, dat onze God, you, u, are the master builder de meesterbouwer bent of the platform on which we are now standing. van het platform waarop we nu staan. And we can have confidence En we kunnen er vertrouwen in hebben, that because you've led us thus far, omdat u ons zo ver geleid hebt, we are only one step away dat we al 1 stap verder zijn from mortality to immortality. om van sterfelijkheid naar onsterfelijkheid te gaan. And we can have confidence in your word. En we kunnen vertrouwen in uw woord hebben. This we ask and pray for in the name of Jesus. Dit vragen we u in de naam van onze Heer Jezus. Amen. Amen.